Na 4 dagen zit het erop. Vrijdagmiddag druppelden de deelnemers van de fietsvierdaagse binnen bij de Witte Hoeve. En ondanks de nieuwe locatie was het een flink aantal. Het is prima verlopen. Het aantal deelnemers is eigenlijk boven de verwachting. Vorig jaar hadden we 2165 en dit jaar komen er 20 overheen. We komen op 2185 deelnemers over die 4 dagen. En dat is een hele mooi aantal voor de 33e editie van de fietsvierdaagse. De deelnemers genoten ook dit jaar weer van 4 dagen fietsplezier. Fantastisch, gezellig en droog weer. Oh, we hebben niks, we hoeven niet te klagen. Nee. En wat vond u van de ritten, de routes? Oh, hartstikke fijn. Nee, want ik vind het knap dat ze nog elke keer zo'n route uitzetten. Want dit is niks, 44 jaar. Ja, ik doe denk de laatste 10 jaar mee. Maar nee. Mooie routes, mooie omgeving. Ja. En nu een biertje en vanavond? Oh, nee, ik drink geen bier. Ik drink spaarblauw. Nee, vanavond, ik heb het erop zitten voorlopig. Hoe is het gegaan? Nou, ik kan meer nog wel een keer. Ik kan meer beginnen, maar dat is geweldig. Wat is er zo geweldig aan deze fietsvierdaagse? Fietsen, lekker. En gezond. We wilden nog meer, met zo'n mooi weer. En hoe waren de routes? Goed, heel mooi. Mij doe je stukken ertussen, maar voor de verder was het goed. Ja, want ze zeiden 4 dagen met verrassingen, waren die er ook? Ja, ik heb veel plaatsen gezien die ik niet gezien en nog nooit gezien heb. En u zei net wel een biertje. Ja, wel 2. Als er geen 3 waren. Voor Jan Kreuts was het een bijzonder jaar. Na jarenlang zelf als bestuurslid actief te zijn geweest voor de fietsvierdaagse, deed hij deze editie zelf mee. Heerlijk, heerlijk. Ja. Lekker ontspannen, lekker rondgapen. Zo van wat wel en niet goed, het gaat wel goed. Heerlijk, hè? Even van de andere kant bekeken. Ja, de organisatie zei vooraf 4 dagen met verrassingen. Waren die er ook? Ja, nogal ja. Voor mij zelfs. Dus ja. Ik laat me ook zo scherp bijpraten, de hoop deelnemers van en verrassingen. Ja, en dan beginnen ze enthousiast te worden. Dan kiezen ze en denken ze. Ik zeg eigenlijk geen kritische noten. Maar soms durven ze niet te zeggen, maar het ging goed, ja, heerlijk. Ja. En ging het met jou ook goed met het fietsen? Ja, ik heb vandaag 2 dames bij me door Mendigen. Die helpen me er wel overheen. En nu een biertje en vanavond met de voetjes op de bank? Ik ga nou genieten van de muziek. Even buurten met de medewerkers en daar wil ik ook geen bij houden. Zo. Complimenten geven, want dat verdienen ze. Ik denk dat dit wel heel anders is, zelf fietsen als organisatie, of niet? Ja, dat is hier wat rustiger. Nogal, dat scheelt er wat, ja. Maar ik heb echt genoten. Ook gewoon, nou komen de medewerkers tegen. Dat doet me ook goed, daar heb ik zelf de meester van binnen gehaald. Niet mezelf glad strikken, maar... En dan, fijn jongen, heerlijk, echt wel. Dan die jongens echt de knuffel geven. Doet me goed. Ja. Ik word er een beetje emotioneel van, moet ik zeggen. Ja. En ook voor de vrijwilligers zit het er bijna op. De laatste loodje van vandaag, ja. En je ziet, het is een gecontroleerde chaos hier. Dus ja, het gaat allemaal lukken. Hoe is het gegaan de afgelopen dagen, 4 dagen? Heel goed, heel goed. Ik heb de eerste paar dagen in het gebouw gestaan om de elektrische fietsen naar hun plaats te begeleiden en aan te sluiten. En dat waren er elke dag een stuk of 40, 50, dus dat is ook lekker gelopen. Alleen vandaag komen er heel veel mensen tegelijk binnen. En dan zijn er een kleine 1000 en die moet je kwijt kunnen, hè. Maar dat gaat lukken. De 9-jarige Sam fietste 4 dagen 60 kilometer en hij vond het prachtig. Ja, vooral ja, de routes. Wat vond je mooi in de routes? Wat heb je allemaal gezien onderweg? Heel veel mais en veel bomen. Ja. Hey, en doe je sowieso veel fietsen? Ja. En heb je jezelf opgegeven, of je moeder, of je oma, of je opa? Oma. Ja, en dan hoorde ik een geheimje, je mag vandaag geen 90 kilometer fietsen? Ja. En van wie mag dat niet? Van oma. En waarom mag je dat niet? Omdat oma dat niet aankon. Oh, oma kon er niet aan, maar jij wel? Ja. Ga eens even naar oma toe. Oma, waarom mag die jongen geen 90 kilometer fietsen? Ja, precies zoals hij het zei. Ik had zoiets van ja, 60, 64, 64. Vandaag was het zelfs 67. Ik denk 99, nee, dat ga ik niet trekken. De 99 kilometer tocht werd vrijdag voor de eerste keer gefietst. En ik heb van de penningmeester begrepen dat aan deze afstand 50 mensen hebben deelgenomen. Dus dat is zeker de moeite waard.
En nu iedereen binnen is, kan het vizier alvast op de nieuwe editie worden gericht. Die start volgend jaar opnieuw vanaf de Witte Hoeve. En ze hebben toch allemaal, ik zie hem al, de vet leren medaille. Dan gaat u nou vanavond ook naar bed met de medaille opgevallen.